Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de operatie Siman Santu van 2 tot 7 april is. En we weten allemaal wat het inhoudt. Dat houdt in dat veel mensen een paar dagen vrij hebben. Paasweekend, dat is genieten. En veel mensen gaan naar het strand. Nou, de politie heeft een persconferentie gegeven bij het ministerie van Volksgezondheid, Natuur en Milieu. Samen met allerlei andere betrokkenen, zoals het ministerie, toerismeorganisaties, kustwacht en dergelijke. Want het moet goed verlopen. En de politie laat weten dat er gecontroleerd zal worden. Maar bovenal dat jouw gedrag op het strand geen overlast mag veroorzaken bij andere mensen. Laat iedereen genieten, maar niet andere mensen lastigvallen of ervoor zorgen dat zij het minder naar hun zin hebben. Met Pasen gaan veel mensen naar Bandabau, ook naar Bandariba, maar veel naar Bandabau. Slapen op het strand. Er zal gecontroleerd worden dat alles goed verloopt. En dit jaar wordt er ook gecontroleerd van mensen die in hun laadbak van hun pick-up anderen vervoeren. Dat mag alleen als je er een vergunning voor hebt. En dat heeft lang niet iedereen. Verder zegt de politie, drink met mate, vermijd harde muziek en muziek met obscene teksten. Laten we er een mooie Semana Santa van maken. Doen voor de rechtbank, de vakbond voor onderwijzend personeel en niet-onderwijzend personeel. Die staan voor de rechter, vakbond Doen, en de voorzitter Mabea Felipa heeft in de rechtszaal gezegd dat dat is vanwege een brief van de regering, de minister van BPD. De overheid zegt dat docenten 19 maanden werken en voor 12 maanden betaald krijgen, terwijl anderen 6 maanden werken en een extra uitkering ontvangen. En dat is onterecht, dat is onjuist. Doen zit niet in het gemeenschappelijk overleg ambtenaren, GOA. Dus er is geen andere manier om dit te bespreken en daarom hebben ze de stap naar de rechter gemaakt. Volgens de overheid heeft advocaat Luigi Virginia gezegd dat Doen niet naar de gewone rechter moet, maar naar het ambtenarengerecht. Wordt behandeld en de zaak zal een uitspraak krijgen waarschijnlijk in mei. Dieven stelen autobumper, dat gebeurde gisteren bij de Telamonstraat. De politie kwam daar omdat een eigenaar zag dat de voorbumper door onbekenden was weggenomen. Het voertuig behoorde aan een stagiair en ook Politour kwam ter plaatse. Politour heeft de aangifte van de stagiair opgenomen en zal het onderzoek in deze zaak voortzetten. Het gaat om de bumper van een Chevrolet Spark en daar horen we vaker verhalen van dat er onderdelen worden gestolen. Kustwacht verricht medische evacuatie. Dat gebeurde gisteren. Toen moest de kustwacht uitrukken omdat er bij een melding was binnengekomen van een commercieel vaartuig bij Klein Curaçao. Het ging om een 58-jarige Braziliaanse toerist die knieletsel opliep toen hij in een kleine boot probeerde te stappen. De knie ontwrichtte en daarom moest er een helikopter gaan worden gestuurd. Die werd weer naar Hato gevlogen, of die vloog naar Hato. En daar stond ambulancepersoneel klaar om de patiënt over te brengen. Nou, een heel ander nieuws. Curaçao moet nationaal reageren. Een nationale reactie is gewenst vanwege de ontwikkelingen in de wereld. Dat zegt oud-premier Stanley Bertrand. Curaçao staat voor een uiterst ernstige situatie. De oorlog met Iran zal zware financiële, sociale en economische gevolgen hebben. Stijgende prijzen, onzekerheid op de internationale markten, druk op import, hogere kosten van levensonderhoud en de impact op gezinnen, bedrijven en werknemers. Volgens hem moet de regering gezamenlijk een reactie bepalen en nationaal moet worden gekeken hoe hiermee wordt om worden gegaan en geen politieke ruzies. Loffers gaat door op Curaçao, dat heeft het bedrijf laten weten. Met trots laten ze weten dat Loffers beschikbaar blijft op Curaçao. En dat is volgens het bedrijf goed nieuws, want er blijven producten geboden worden aan de bevolking van Curaçao. Onze focus ligt op het behouden van stabiliteit en continuïteit in de markt. Het is natuurlijk een moeilijke periode geweest met rechtszaken. Maar nu laat het bedrijf weten dat de producten gewoon verkrijgbaar zullen blijven op Curaçao. En dat blijft goed nieuws. Het komt ook omdat Loffers USA, LI USA, Loffers producten blijft leveren.
Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur begint met een campagne. En die campagne is gericht op wijken waar de bevolking bewust te maken heeft met muggenoverlast, muskieten, kakkerlakken, ratten en teken. Allemaal beesten waar je niet te veel van wil zien. Het belangrijkste punt is hygiëne van de leefomgeving. En er worden verschillende sessies gehouden in buurtcentra. Er was onlangs een bijeenkomst in Janwee. En er zal gekeken worden om mensen zo goed mogelijk te informeren. U weet het, geen water laten liggen in waterbakken, oude banden, bloempotten, flessen en drinkbakken voor dieren. Geen voedsel buiten laten liggen, geen rommel. Al die dingen trekken dieren aan en daar moet tegen worden gestreden. Het ministerie beschikt om speciaal gif om bijvoorbeeld ratten en teken te bestrijden. Wanneer deze dieren het gif eten, veroorzaakt dit interne bloedingen, maar het is niet gevaarlijk voor andere dieren. Wanneer iemand merkt dat er sprake is van een plaag, neem contact op met het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. From the field to the road. Drive like a champion with Select Automotive. Select Automotive e Banco de Caribe tá evitado na nos Premier Car Show de Aya. Passa na Banco de Caribe essa linha, já sabra, 28 de março e 10 horas ainda até com 6 horas da tarde. E será conhecido o modelo mais popular de Volkswagen, Audi, Seat, GAC e Mazda. Recebe televisão 65 inch com compra de auto e também desconto off cashback de 10.000 florin. Aproveitar de interesse favorável, financiamento de 7 anos e oportunidade para ser fiança com zero na mão. Nós está guardado, já sabe, 28 de março, na Banco de Caribe Salinha. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Toen ik op zoek was naar een auto heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. En we gaan verder met nieuws en het gaat natuurlijk over de nationale selectie van voetbal Curaçao. En er is een FFK fanshop geopend in Zambiel voor iedereen die iets wil kopen wat met dat nationale voetbalteam te maken heeft. Dat werd gisteren gedaan door de voorzitter van de Curaçaose Voetbalbond, Gilbert Martina, samen met onder meer minister-president Pisas. En dat is een bijzonder moment, want Curaçao is natuurlijk al jarenlang bezig om te bereiken waar ze nu zijn. Gekwalificeerd voor de WK. 25 jaar geleden was het nog een droom, nu is het zichtbaar. Er is veel interesse in spullen van Curaçao, ook bijvoorbeeld voor het nieuwe shirt van Adidas. Maar sowieso zijn mensen die hier komen geïnteresseerd om iets te kopen wat met het team te maken heeft. Maar ook mensen die hier wonen willen ook zich fijn voelen in spullen van het nationale team. En er is een training van de Curaçaose selectie geweest in Australië. Het is daar 15 uur vroeger, dus de training van woensdag was vanochtend al achter de rug. U ziet daar beelden van en u ziet dat de spelers in Sydney zijn. Ze zijn daar samen met van de schrijvende pers Lilo Silveran en Carl Ruiter. Dat is natuurlijk hartstikke mooi, die doen verslag van de wedstrijden. En ze zijn nu in Australië, daar zijn ze op 22 maart. De staf arriveerde op 22 maart. Spelers kwamen gisteren aan en ze verblijven in Sydney. En ze spelen op 27 maart tegen China. En daarna gaan ze naar Melbourne voor een wedstrijd tegen Australië op 31 maart. Daarna keren ze terug naar Amsterdam. En op 30 mei staat een wedstrijd in Schotland. We blijven het allemaal voor u volgen.
Eddie Herrera komt naar Curaçao, voor veel mensen groot nieuws, want het is een bekende en zeker populaire zanger. En hij komt zaterdag 9 mei vlak voor Moederdag, zo zegt de organisatie. En het is een concept wat geen introductie meer nodig heeft. Een groot feest voor Moederdag, samen deze keer met Eddie Herrera, Jens en Highway in het WTC. Doe er uw voordeel mee. En dan gaan we tot slot nog naar een kleine video kijken van Curaçao North Sea Jazz. Kijk even naar de video. U ziet het, 3, 4, 5 september, dan is het Curaçao North Sea Jazz 2026. Zet het in uw agenda, later komen nog de artiesten naar voren. Die zijn nu nog niet bekend, maar de data wel. Dan gaan we tenslotte nog naar internationaal nieuws. De Venezolaanse justitie heeft gisteren geweigerd om amnestie te verlenen aan de bekende activist Javier Tarazona. Die werd op 1 februari voorwaardelijk vrijgelaten na 4 jaar gevangenisstraf op beschuldiging van terrorisme en verraad. Maar de amnestie werd niet automatisch toegekend. Dat moet via de rechtbank worden aangebracht en dat is nu niet gedaan. Tarazona was directeur van de NGO Fundaderes toen hij in juli 2021 werd gearresteerd. Hij werd ook beschuldigd van aanzetten tot haat. En hij zegt nu dat hij 4 jaar en 7 maanden gevangen heeft gezeten om een realiteit te verbergen, om een realiteit het zwijgen op te leggen en ontkennen. En hij wil nu die amnestiewet ook voor hem gaat gelden. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. Doen we morgen weer en ik hoop dat u er weer bent. Allerbeste, tot ziens. Dag.